Ja, niet zomaar zo positief. Goed voor Ajax, goed voor alle supporters van Ajax en goed voor de stabiliteit van Ajax. Want dan hebben we het over de motor van Ajax op het middenveld. Lasse Schöne blijft langer bij Ajax. Nou, dat vind ik hartstikke goed nieuws. Al jaren een van de beste spelers van Ajax. Onder Frank de Boer kwam hij de laatste paar jaren wat minder... minder in actie, zat hij meer op de bank en ook wel eens op de tribune. Maar Lasse Schöne hoort gewoon natuurlijk, als hij zijn vorm behoudt, in de basis te staan. Lasse Schöne heeft zijn contract met 2 jaar verlengd. Dat is het nieuws. De verbindenis van de Deense middenvelder liep komende zomer af. Schöne tekende woensdag in Amsterdam een contract. Dat loopt tot de zomer van 2019 met een optie van nog een seizoen zelfs. Maar dus, ik juich het alleen maar toe. Ik ben wel een beetje Lasse Schöne fan. Ik blijf nog zeker 2 jaar voetballen bij de club waarvan ik mij ben gaan houden. Dat maakt mij blij en doet me goed. Meldde Lasse Schöne, die in de zomer van 2012 transfervrij overkwam van NEC. Hij debuteerde dat jaar op 5 augustus in de wedstrijd om de Johan Cruijffschaal tegen PSV. Tot nu toe kwam Lasse Schöne tot 183 officiële wedstrijden voor Ajax. Waarbij hij ook nog een keer 44 keer het doel trof. Nou, ik vind het supergoed nieuws. Lasse Schöne, het is je van harte gegund. En Ajaxide onder elkaar. Ja, het is gewoon top dat je bijgetekend hebt. En dan is het natuurlijk ook voor Ajax heel erg goed dat je bijgetekend hebt. En zo hoort het ook. Topvoetballers horen bij een topclub als Ajax. Maar zo positief ook. Waar ik het wel mee afronden. Mensen die mij volgen, wat vind jij ervan dat Lasse Schöne bijgetekend hebt? Of had je liever gezien dat hij weg zou gaan? Ik ben in ieder geval heel erg blij mee. Maar jouw mening wordt natuurlijk gevraagd. En ga mij volgen. Abonneer je op mijn kanaal. Marcel Positivo, nieuws brengen vandaag. En ik zal het waarderen. En dikke pluim, toi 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 voor Lasse Schöne. Ik ben trots op je.